Vlaamse scholen moeten stoppen met het werven van leerlingen in Zeeuws-Vlaanderen en kinderdagverblijven in Zeeland worstelen met de lage vaccinatiegraad. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. In gebieden waar relatief weinig kinderen zijn ingeënt, zou de GGD gericht voorlichting moeten geven. Die oproep komt van de kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Zeeland scoort laag als het gaat om vaccinaties tegen kinderziektes. Op sommige plekken zelfs extreem laag. Ondertussen heerst er al kinkhoest en lijkt het een kwestie van tijd tot de mazelen uitbreken. Wij kennen die ziektes gewoon helemaal niet meer. Wij hebben 75 jaar lang zijn eigenlijk deze ziektes gewoon niet meer voorgekomen in Nederland. Het is zo'n groot goed. De kinderopvang in Sas van Gent. Alle medewerkers hier en op andere plekken in Zeeland zijn recent bijgepraat over de verschijnselen van kinderziektes die decennia lang niet meer voor zijn gekomen. Maar kinkhoest en mazelen zijn nu weer terug in Nederland vanwege de lage vaccinatiegraad. Medewerkers weten waar ze op moeten letten en hoe ze moeten handelen. We hebben draaiboeken klaar liggen, maar met name ook hebben we ouders ook geïnformeerd. En hebben we wel gevraagd van, dat in ieder geval aangegeven dat wij een voorstander zijn van vaccineren. Dat dragen we wel uit. Dit gebeurt steeds minder. Zeeland scoort laag op vaccinaties van kinderziektes. Op sommige plaatsen zelfs extreem laag. De gewenste 95% wordt nergens meer gehaald. Het aantal gevallen van kinkhoest in Zeeland is inmiddels opgelopen tot boven de 200. Mazelen zijn er nog niet, maar dat is een kwestie van tijd, zegt de GGD. De kinderopvang worstelt hiermee, want niet gevaccineerde kinderen buitensluiten, dat willen ze niet. Wij zijn een algemeen toegankelijke kinderopvangorganisatie, dus wij stellen geen voorwaarden aan vaccinaties. We vragen wel of ouders hun kinderen hebben laten vaccineren. Die algemeen toegankelijkheid vinden wij eigenlijk wel een heel groot goed. Maar het gaat ook om de bescherming van de allerkleinste, die nog niet gevaccineerd kunnen worden. Voor wie kinkhoest levensgevaarlijk kan zijn. Daarom een pleidooi voor een fijnmazige voorlichting vanuit de GGD en overheid. Daar waar de vaccinatie het laagst is, ingrijpen. Wij zouden heel graag ook daaraan mee willen werken als kinderopvangorganisatie. Op gebieden of op locaties waar het nodig is om extra informatie te geven. Maar ik vind niet dat wij de organisatie zijn die kinderen moet gaan weigeren op voorhand. De kinderopvang en de GGD zijn geen voorstander van een vaccinatieplicht, omdat een verplichting meer weerstand zou oproepen. Daarnaast zou een vaccinatieplicht landelijk geregeld moeten worden. Vlaamse scholen moeten stoppen met het werven van kinderen uit Zeeuws-Vlaanderen, zeggen Zeeuws-Vlaamse onderwijsinstellingen en de gemeente Sluis. Anders dreigt er een leegloop voor Zeeuws-Vlaamse scholen, waardoor de leefbaarheid in het gebied gevaar loopt. Scholen aan beide kanten van de grens zijn, na jarenlang met elkaar in de clinch te hebben gelegen, nu met elkaar in gesprek over het probleem. In het gesprek hebben de Zeeuws-Vlaamse scholen hun zorgen geuit. Ze hebben liever niet dat de Belgische scholen leerlingen werven in Zeeuws-Vlaanderen. Toch zijn er in de gesprekken geen concrete afspraken gemaakt. De Zeeuws-Vlaamse scholen zeggen dat het gaat om fatsoen. Stel dat er heel veel Zeeuws-Vlaamse leerlingen naar België zouden gaan, dan ga je dat in alle lijnen merken. Dus in de kinderopvang, in het voortgezet onderwijs, maar ook in het primair onderwijs. Dan zou dat voor scholen een probleem kunnen zijn. En als scholen te veel onder druk komen staan en niet meer hun onderwijs kunnen organiseren, dat betekent dat de leefbaarheid van deze regio in gevaar komt. Want als er scholen wegvallen, ja, reken zelf maar uit, dan hebben jonge gezinnen hier toch een probleem. Ik begrijp dat, maar wij hebben een aanbod die anders is dan het Nederlandse aanbod. En die voor een aantal ouders en leerlingen toch wel echt interessant kan zijn. Omwille van een andere aanpak, maar ook de vaktechnische zaken die we aanbieden. En die voor leerlingen het dichtste bij hun Zeeuws-Vlaamse huis zijn. Dus van waar die streep, waarom is dat nodig om die mensen daarin te beperken? Op dit moment zitten er zo'n 50 Zeeuws-Vlaamse leerlingen in België op school. Dit zijn allemaal scholieren die in de buurt van de grens wonen, zoals Milo en Maxime. Nou, ik ga al mijn hele leven hier in België naar school, al sinds dat ik klein was en ik ben hier ook geboren. Maar dan zijn we toen ik ongeveer 5 jaar oud was verhuisd. En om mijn sociaal leven zo wat te verbeteren ben ik in België gebleven, zodat ik de vrienden bleef houden die ik had. Ik ben ook op het lager onderwijs naar België gekomen. En ik vermaakte me daar wel, dus ik heb gewoon gezegd, ik blijf in België.
Maar als leerlingen uit België naar Nederland zouden gaan, denk ik ook niet dat de Belgen zouden zeggen van jullie pikken onze leerlingen af. Ik denk ook dat dat gewoon een keuze is van leerlingen zelf. Want er zijn ook Vlaamse kinderen die ervoor kiezen om in Zeeuws-Vlaanderen naar school te gaan. Zoals Brechtje en Renske. Ja, het is het dichtstbij van mijn huis en ik ken hier natuurlijk heel veel mensen. Dus, en mijn vriendinnen zitten hier op school, dus daarom heb ik voor het Swing College gekozen. Mijn broer was ook naar hier naar school gekomen. En ik kende ook wel vrienden die hier op school zaten. En ze helpen hier wel echt heel goed. En zo kan je ook zeggen dat je in het buitenland op school zit. Dus dat is ook wel leuk. Voor de scholieren is de landsgrens dus eigenlijk helemaal niet zo belangrijk. De scholen blijven daarom gesprekken voeren om te kijken of ze in de toekomst misschien kunnen samenwerken. We hebben met elkaar wel het een en ander besproken en het is belangrijk dat we met elkaar de samenwerking zoeken. De strijd aanbinden met elkaar, denk ik, die niet de beste stap is. Opportuniteiten bieden zeker wel. Er worden middelen besteed langs beide kanten. En mochten we natuurlijk, maar dat is een heel politiek verhaal die dan geschreven moet worden, mochten middelen gedeeld kunnen worden naar efficiëntere inzet van, dan denk ik dat we daar al bij beter van worden. We moeten er vanaf. De wespensoort de Aziatische hoornaar. Hij jaagt op andere insecten, voornamelijk op bijen. En dat is een serieuze bedreiging voor ons ecosysteem. Denk alleen maar aan de bestuiving die nodig is voor de fruitteelt. Nu de koninginnen beginnen uit te vliegen, wordt met man en macht geprobeerd er zoveel mogelijk te vangen. Dit is een selectieve val voor de Aziatische hoornaar. En het selectieve zit erin dat het gaatje is precies groot genoeg voor de Aziatische hoornaar, maar het is te klein voor de Europese hoornaar. En kleinere insecten die op deze lokstof af zouden komen, die kunnen er aan de voorkant weer uit. En daarmee proberen we zoveel mogelijk koninginnen van de Aziatische hoornaar te vangen. De eerste Aziatische hoornaar in Nederland werd in 2017 op Schouwen-Duiveland gezien. Ondanks de bestrijding de afgelopen jaren vermenigvuldigt de Aziatische hoornaar zich razendsnel. Alleen al in Zeeuws-Vlaanderen zijn er honderden nesten verwijderd. Maar er zijn er ook echt grote aantallen zijn blijven hangen. De ervaring leert vanuit het buitenland dat één nest zeker 10 tot 20 nieuwe nesten oplevert. En dan gaat het dus in een zeer rap tempo. Op dit moment wordt geprobeerd zoveel mogelijk koninginnen te vangen om te voorkomen dat ze een nest gaan bouwen. Dat is het eerste deel eigenlijk van de bestrijding. Daarna zullen koninginnen die niet gevangen zijn, zullen nesten gaan bouwen. Dat begint laag bij de grond vaak met een klein nest. En ergens in de zomer gaan ze naar een groot nest toe, hoog in de bomen. Zo'n 10 tot 25 meter hoog kan dat zitten. En dan moeten die nesten gevonden worden. En die opsporing van die nesten, dat is een enorme tijdrovende klus. Daar hebben we ook eigenlijk iedereen bij nodig, inclusief de burger. Samenwerking is volgens de imker het toverwoord om de Aziatische hoornaar zo succesvol mogelijk te bestrijden. Naast de burger hebben de provincie Zeeland, gemeenten, imkers en fruittelers hierbij een belangrijke rol. Al is nog niet bij iedereen de urgentie helemaal doorgedrongen. Nou, bij de fruittelers moet dit probleem nog een beetje landen. We hebben ook als fruittelers nog geen echte schade hiervan. Het is meer dat we uit zuidelijke Europese landen weten dat die schade echt wel gaat komen. En dat we moeten proberen nu alvast die populatie in te dammen. Zolang je niet echt zelf geconfronteerd bent, is het een beetje ver van mijn bedshow. En dat is het lastige waar we op dit moment tegenaan lopen. Dat veel partijen eigenlijk dat nog zo beschouwen. En nog niet het tempo ontwikkelen in die bestrijding wat nodig is om het daadwerkelijk voor elkaar te krijgen. Vanaf volgende maand wil de provincie in natuurgebieden ganzen vergassen met CO2. Maar de Partij voor de Dieren is daar fel tegen en ook Zeeuwse burgers hebben bezwaren ingediend tegen dat plan. Vergassen zou volgens hen een pijnlijke dood zijn. Een waarschuwing vooraf, de beelden in deze reportage zijn misschien niet zo geschikt voor kinderen. Dit is een gaswagen van Duke Faunabeheer uit Lelystad. Het enige bedrijf in Nederland dat ganzen mag vergassen met kooldioxide. Volgens dierenliefhebbers is dat een pijnlijke dood. Het is een verschrikkelijke dood die ze tegemoet gaan. Het is een verschrikkelijk proces. Dat bijeendrijven van die ganzen en dan de gaskamer in proppen met heel veel tegelijk. En we vinden het helemaal niet nodig. Ganzen zijn onderdeel van de natuur. Laat ze leven. Maar de provincie Zeeland denkt daar anders over. Die wil ganzen in natuurgebieden vanaf 15 mei kunnen laten vergassen. We hebben een enorme populatie aan ganzen en dit is een zeer vriendelijke manier om toch wat ganzen weg te nemen uit de populatie.
Het vergassen moet volgens de provincie gebeuren omdat de ganzen schade toebrengen aan landbouwgewassen. Maar de Partij voor de Dieren vindt dat geen reden. Het is niet alleen geen reden, want die schade wordt vergoed. Het heeft ook geen zin. De populatie die zorgt zelf weer voor aanwas. Dus daar waar een aantal ganzen verdwijnen, vindt er ook weer reproductie plaats. De provincie heeft andere methoden van ganzenbestrijding, zoals afschot en eieren schudden, overwogen, maar die zijn niet efficiënt. Schudden van eieren is weinig succesvol gebleken uit wetenschappelijke onderzoeken. Dat betekent dat we beter volwassen dieren kunnen wegnemen. Dan kunnen ze namelijk ook geen eieren leggen. Eigenlijk is elke methode is wreed. Doe het gewoon niet, zegt u eigenlijk. Doe het gewoon niet. Laat de natuur zijn. Laat de dieren leven. Er zijn 50 bezwaren ingediend tegen het plan. Een commissie gaat bekijken wat daarmee moet gebeuren. Rupsje nooit genoeg. Zo wordt Schouwen-Duiveland genoemd als het gaat om toerisme. De eilandbewoners zelf nemen dat woord in de mond. Zij zien dat er volop wordt gebouwd, maar zelf kunnen ze geen woning vinden. Hier aan de Hoge Zoom in Renesse kennen ze toerisme als geen ander. Maar dit is ook een straat met allemaal inwoners. Achter deze inwoners zat eerst een camping, die groene velden die je hier ziet. Maar dat moeten 285 recreatiewoningen worden. En dus wonen straks deze inwoners midden in een recreatiepark. En die angst leeft bij meer inwoners. Het breidt uit en het verandert ook. Waar vroeger natuurlijk campings gewoon dicht waren in de wintermaanden. Dan had je relatieve rust in de wintermaanden. Het seizoen wordt steeds meer opgerekt. En dat is wel, dat is iets wat speelt en die signalen horen wij ook. De bewoners van Renesse willen graag nieuwe huizen zien voor hun eigen kinderen en inwoners. Maar dit is wat ze vooral zien, de uitbreiding van recreatieparken. Waaronder hier de Zeeuwse Kust, die bijna 3 keer zo groot wordt. Ook de Hiswa Recron, de organisatie die opkomt voor de belangen van recreatieondernemers, ziet dat de grenzen zijn bereikt van het uitbreiden van de parken. We zien nog steeds de overnachtingscijfers toenemen, terwijl we eigenlijk al zeggen, joh, dit vinden we eigenlijk wel voldoende. En ja, daar zijn we ook over in gesprek. En juist die balans en dat evenwicht, want ook die toerist komt hier voor die rust. Als je vraagt waar ze voor komen, dan is het rust, ruimte, fietsen, strand. En pas daarna komen al die andere dingen pas, zeg maar. Dus ook voor hun moeten we niet de kip met de gouden eieren slachten. Hebben de inwoners gelijk en worden er inderdaad massaal recreatiewoningen bijgebouwd. Want de gemeente Schouwen-Duiveland tekende de kustvisie in 2017... waarin is afgesproken met alle kustgemeenten in Nederland geen nieuwe toerismebebouwing toe te staan. Alleen kleine uitbreidingen. Dit is de Belgische kust, wellicht bekend, Knokke-Heist. Tja, dat plan, die kustvisie, moet dit dus voorkomen. Op de kaart wordt het wellicht duidelijker. Het rood is al het huidige toerisme, campings, vakantiehuisjes, etc. Het paars is waar nu eilandbewoners wonen. En al deze oranje vakken zijn plekken waar nieuwe recreatiewoningen of campings nog moeten komen. Het dorp Renesse zit tegen een Natura 2000 gebied aan. Hoe kan het dan toch dat de gemeente toestemming geeft aan recreatieondernemers voor nog meer bebouwing? Ondernemers die blijven liggen, die bestuurders onder druk zetten. En soms hebben de bestuurders, in dit geval de gemeentebestuur van Schouwen-Duiveland, toch een beetje zwakke knieën. En die gaan er toch weer mee akkoord. Natuur- en Vogelwacht Schouwen-Duiveland noemt de gemeente inmiddels een rupsje nooit genoeg als het gaat om toerisme. Want eilandbewoners zien geen nieuwe huizen komen voor hun eigen inwoners. Het zijn aparte dossiers, dat beseffen wij ook. Alleen je krijgt het naar de bewoner eigenlijk niet uitgelegd dat er aan de ene kant wel een park gerealiseerd kan worden met een x-aantal woningen en eigenlijk geen 16 woningen voor de eigen inwoners. Ook wij hebben woningen nodig voor ons personeel. Want wij kunnen personeel niet eens een jaar rond een baan aanbieden, omdat we geen woningen hebben. De gemeente laat in een reactie weten dat er juist steeds minder slaapplaatsen zijn op het eiland voor toeristen. Want de campingplek wordt een recreatiehuisje. Maar ja, dat wordt wel vaker verhuurd. In de afgelopen jaren zijn er ook 7000 plekken verdwenen. Alleen door de toename en het vaker op vakantie gaan van mensen, zie je dus dat het heft elkaar op, zeg maar. In mei organiseert de gemeente Schouwen-Duiveland een symposium met recreatieondernemers juist over dit onderwerp: recreatie in balans. De provincie trekt 2 miljoen euro extra uit voor de toekomst van het busvervoer in Zeeland. Het geld is bestemd voor het bedrijf dat in de toekomst het busvervoer wil verzorgen. Afgelopen najaar toonde geen enkel bedrijf interesse in het Zeeuwse busvervoer. Daarom is de aanbesteding opnieuw gestart en zijn de eisen afgezwakt om de vervoerders alsnog over de streep te trekken.
Zo is het niet langer meer een eis dat de nieuwe vervoerder met emissieloze bussen gaat rijden. Partijen als de BBB en de VVD vinden het goed dat de provincie nu de eisen voor emissieloze bussen heeft afgezwakt. Omdat het een enorme investering is voor de ondernemers, de busvervoerder, maar ook de onderaannemer, de Zeeuwse bedrijven die dat scholierenvervoer met name doen, zodat die het ook kunnen behappen om dit gefaseerd in te gaan voeren. Dat betekent niet dat zero emission helemaal uit zicht is, maar wel op een manier waar het ook voor hen draagbaar is. Plus dat je er een goed alternatief voor moet hebben. Want sinds vorig jaar hebben we natuurlijk wel een ander probleem bijgekregen. Dat is namelijk netcongestie. Elektriciteit, hè? Dus de elektrische bussen die kunnen helemaal niet opladen. Nou, dat zou zomaar eens het punt kunnen zijn. Enige haast is geboden, want de huidige vervoerder, Connection, heeft een contract met Zeeland tot 1 januari volgend jaar. En voor daarna is er dus nog niks geregeld. De SP heeft een oplossing. Ze houdt vast aan haar idee voor een eigen Zeeuwse busmaatschappij, net als vroeger. Als je zelf aan de knoppen zit als provincie, dan heb je dat dus zelf in handen. En dan kun je dus regelen als iets slechter gaat, dat het bijgesteld wordt. En als je het straks weer overlaat aan een bedrijf, als er al een bedrijf inschrijft, dan ben je die knoppen dus weer kwijt. Het voorstel van de SP om onderzoek te doen naar de oprichting van een eigen busbedrijf heeft het overigens niet gehaald in Provinciale Staten. Een meerderheid stemde tegen het voorstel. En zo ben je weer helemaal bijgepraat. Via onze site en de app houden we je natuurlijk op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.